Maar nu, 15 jaar later, kunnen ruim 4000 dansliefhebbers hier in Middelburg hun hart ophalen bij City of Dance. Wat vind je ervan? Ja, superleuk. Ik ben hier vorig jaar ook geweest en het was wel het waard om weer te komen. Iedereen houdt lekker van feesten en ik hoop dat dit jaar weer zo is natuurlijk. Het is echt een happening dat er ooit een keer wat in Zeeland gebeurt. Ik vind dat er veel meer in Zeeland moet gaan gebeuren en dit is echt een mooi initiatief. En dat podium daar, dat is echt geweldig. Ik vind het super feest. Hartstikke gezellig, leuke mensen. Ik probeer elk jaar te gaan, dus leuk. Nou, ik kom hier terecht door vrienden, maar ook om het gevoel te ervaren wat mijn zoon altijd dus doet. Maar hij is hier niet, of wel? Nee, hij moest gaan varen. En in Duitsland zit hij nou. En daarom ben ik nou hier. Ja. En wat ervaart uw zoon hier normaal? Gewoon het gevoel van de beat, het gedrag van de mensen. En ook even jezelf, even jong voelen. We spreken nou toch, dus maakt jij niet meer uit. Kennis. Hoe voelt het om hier nu te staan? Om hier te staan? Waanzinnig. We zijn 15 jaar lang, het is de 15e keer dat we dit nou doen. En we hebben zoveel gecreëerd dit jaar. We zijn er echt een jaar mee bezig geweest. Tot in de puntje verzorgd. Heel veel creativiteit, een bron van creativiteit. En het komt allemaal vandaag neer met mooi weer. We zijn uitverkocht. Dus ja, beter kan je gewoon niet hebben. En nu is het eigenlijk alleen nog maar genieten. Is er genoeg te doen op het gebied van dance in deze provincie? Heel weinig, helaas. Alleen ja, dan heb je ook weer, er wonen te weinig jongeren in Zeeland om grote evenementen te geven. Dus we zijn blij dat er 2 of 3 van dat soort evenementen zijn. Alleen ja, we doen heel veel aan promotie buiten Zeeland. En dat werkt gelukkig heel goed. Dat ook heel veel mensen van buiten Zeeland toch nog hier naar Zeeland komen. Dus Spin-off is heel goed voor de stad. Maar het is ook zo dat je dan een lekkere grote vulling hebt. Zodat je ook uitverkocht kan raken. Dus hopelijk zien de mensen van buiten Zeeland hoe leuk het is in Zeeland. Zodat ze hier komen wonen. En dan zijn we allemaal blij. Party like you ain't gonna party again. Hoe is het om hier te staan? Ja, dit is vooral voor hem. Voor mij, ik kom uit Goesma, ik kom uit Middelburg. Voor hem is het sowieso een thuiswedstrijd. Ja, hoe voelt dat? Het voelt heel apart. Ik zei er nog tegen een vriend van me van, ik kom hier normaal elk jaar vanaf mijn 16e en dan moet je er zelf draaien. 10 jaar later dan. Ja, dat is heel apart. Ja, jullie draaien over de hele wereld. Ja. Is dan Zeeland, ja, hoe voelt dat? Ja, hij heeft toch wel is toch wel iets speciaals. Heel veel bekende mensen en dat is leuk.